niet. Ik ken de mensen helemaal niet. Die van afzien van het dank je, vul je zelf in. Dank je ongeluk dat je zo enthousiast bent hier nog. 14 ronden van lunch is nog een geweldige manager. En uiteraard een super fijn carnavalseizoen in de fase. Maar zo gezien kunnen we dat beslist voor. Toch, Dennis, wat denk jij? Dat komt niet, hè? Dat komt niet. Oké, goed.